Nu doet zich de kans voor, omdat er heel veel taken van het Rijk, ook van de provincie, naar de gemeentes toekomen. Komen allemaal op het bordje van de gemeente terecht. Denk aan jeugdzorg, dat is een hele belangrijke. Daar moeten wij bij zijn. Ellen de Neef wordt lijsttrekker van de partij. Zij zit nu al in de gemeenteraad in Terneuzen als eenvrouwsfractie. Want vorig jaar verliet ze haar partijtop Gemeentebelangen. Op YouTube legt ze alvast uit wat de speerpunten zijn van haar nieuwe partij. Terneuzen moet een uitnodigende stad zijn met een aantrekkelijk vestigingsklimaat voor bedrijven. Ondernemers moeten welkom zijn. Er moet een verzorgingsplaats met goede voorzieningen voor vrachtwagens komen. Werk meer met groen in de binnenstad. Gebruik het water in de stad. En nou weten we ook allebei dat er bij de gemeente Terneuzen geen kistje met geld klaar staat om dat te realiseren. Hoe denkt u dat te gaan doen? Ja, politiek is keuzes maken. Dus als je het ene doet, dan moet je het andere laten. Dus ik denk inderdaad dat je dan inderdaad die keuze moet maken. Maar ik denk ook dat je kan proberen om financiële middelen van derden binnen te halen. Door inderdaad publiek-private samenwerking aan te gaan op sommige gebieden. Hoeveel zetels gaat u halen in Terneuzen? Nou, de meesten zeggen minimaal 1 zetel haal je, maar ik ga voor 3. Nou, ik wil niet te optimistisch zijn en je moet een zekere bescheidenheid is daar wel op zijn plaats, geloof ik. Maar een zetel of 2, 3 moeten we kunnen halen. Daar ben ik van overtuigd. Aan ambitie geen gebrek dus bij de Partij voor Zeeland. De gemeenteraadsverkiezingen zijn in maart, dus dan zullen we zien of de kiezer de partij een kans geeft.